Goedemorgen, beste vriend. Hey. Een klein wereldje vanmorgen. Hey, biljartwonder. Oeh, het was niet zo goed afgelopen vorige week. Nee, wat vriend. is? Ik had al een platte kar. Ja. Maar dat ging niet goed. Nee, ja, Wat is je er kunt wel gebeurd? eens een off-weekend hebben. En ik Ja? had dus een off-weekend. Ja? Had je met de achterkant van de keuken gestoten of zoiets? Verdorie nog toen. Nou, ik had te weinig geoefend thuis, denk Ja. ik. Goedemorgen. Ah, goedemorgen. Ja, we zijn op aan nemen, dat maakt niet zo uit. Ja. Nee, ik ga bij het eerste. Ja. Extreem goed altijd van de directeur. Ja. Directoren. Ja, we gaan verder. We gaan verder. Ja? Wat hadden we op de lijst staan? Ruud Stikkerbroek weg bij Venlo verrast. Ja, Venlo verrast. Ja. Ja, ik vond het wel opmerkelijk. Aan de ene kant, aan de andere kant denk ik, oh ja, het zat er wel aan te komen. Ja, maar iedereen is weg daar, hè? Iedereen is Alleen die, hoe heet ja. die Jan Brouwer of hoe heet Jan die? Brouwer die zit er nog, die is krijgen ze 70, nooit hè? weg. Die Nee, krijgen ze nooit nee, weg. nee. Al zouden ze hem weg willen hebben, gaat hij nog hij weg. nog niet weg, nee. Ja, maar dingen zitten ook nog. Boy Hane, die zit daar ook. Doet hij daar ook Die wat? doet daar ook wat, ja. Oké. Maar, En ik vind Boy ook heel erg goed, moet ik ook eerlijk zeggen. Niet dat ik Ruud niet goed vond, maar... Want dat moet ik nou eenmaal zeggen. Ja, maar, dat moet je. Maar wat nee, gaat hij dat is doen? onzin, maar, ja, wat gaat hij doen? Ja, Zou die directeur ik worden vind bij het de raar dat je oude schoenen weggooit als je nog geen nieuwe hebt. Ja, maar dat het weet je zal niet. wel aan mij liggen. Ligt eraan hoe oud die schoenen waren, hè? En de onderste steen weten we toch niet wat Die- er allemaal speelt. Nee, laten we er... Zou het opgeheven worden? Venlo Ja, Partners? misschien, want ze hebben weer 47 miljoen te veel uitgegeven. Dus dat ze moeten gaan besparen. En ik hoorde dat de hondenbelasting en de zebrabelasting gaat weer omhoog. En de toeristenbelasting. En de toeristenbelasting, want ze hebben weer ergens... hoppakee! 47 miljoen te koop En aan dat afrekenen ook. kaserneterrein. Nee, nee. Nou, dat gaat toch... Maar als je daar niks doet, dan Ja. kom je er ook niet tekort. Nee, maar ze hebben daar die muren schoongekrapt en een putje gevonden. Ja, hoppa! We moeten daar gewoon een mooi evenemententerrein van maken. Juist. Joh. Dat is dan gewoon klaar. Juist, maar 47 miljoen vind ik wel weer... Er zijn wethouders voor minder opgestapt, hè? Nee, maar als we nou eens allemaal wat in dat park hier plaatsvindt, daar een mooi evenemententerrein met alle faciliteiten die Juist. je maar... Ben ik Ben je met minder geld kwijt, Maken hoeven we we dat park niet op te knappen iedere keer. Broekhoven directeur of Stikkerbroek? Ja, dat zou een... ja, die Ruud Broekhoven, ja, die heeft wel wat in zijn Ja, mars. Hè. ja, Denk ja. er goed aan. Alles wat met broek eindigt is goed, want hè? die Ja, kan ja. lullen als brugman, hè, Oh, die verschrikkelijk, Ruud. Kok. Ja, Kok, het is hou niet erover op. normaal, Ja. man. Ja, maar goed. Ja, Dus dat Dus. is ook niet goed. Hey. Dus ja, dat vind ik toch wel een dingetje. ja. Ja, ik was van de week even in Velden. Wil ik je nog wel even vertellen? Oh, was die 30-jarige serveerster hebben die zo goed in Oh, hospitality ja, is. maar die was wel goed. Ik heb haar beloofd haar aandacht te schenken. Ja. Dus dames en heren, je moet even naar Café de Sport gaan op het pleintje in Velden. Zijn er 2, hè? Ja, er zijn er 2. Dus niet aan de Rijksweg, op het pleintje. Op het pleintje. Café de Sport. Oh, ja. Bij René. Zij heet René. Ja, En zij weet wat gastvrijheid is. oké. Echt waar. Kan ik constateren dat we nog niks fatsoenlijks gezegd hebben tot nu toe? Hey, Ja. zeg maar. even, dames en heren. Ik wil een kleine oproep doen aan u allemaal. Nou, komt er Gestort, gesticht, begonnen door Erik Lamers, wil ik iedereen oproepen voor de top 2000, daar kun je vanaf gisteren op stemmen volgens mij, te stemmen op Shingeleboom van Lei en... Lei en Tij Hendricks. of Sef zo? Hendricks. Sef Hendricks. Lei en Sef Hendricks. Dus allemaal stemmen op Shingeleboom, zodat eindelijk Bohemian Rhapsody van die eerste plaats afkomt. Ja. Ben je het daarmee eens? Ja. Juist. Want, dames en heren, wij gaan voor Venlose landelijke roem. Dus stemmen op Shingeleboom. Boom.